de meesten bij die 44 je werkje. En dat, die wil zo aan de kant zetten, maar nog geen mannensalaris erbij. Ja, dat kan het in nu zeggen. Het vakboen hier de directie een ultimatum stelt om de sluitingsplannen in te loeken. Maar daar is afwijzend op reageerd. De sfeer op het bedrijf is grimmig. Vakboenen en personeel rieden hard op acties. We beginnen denk ik met oerwerkstaking en stiptheid, maar daarna volgen werkonderbrekingen en stakingen. Prins had zo'n jontje 40 een rieke historie in Dokkum. Onder leiding van Piet Prins werkte de fabrikant van onder andere stiel en kassen, velgen en railsystemen hem op naar de beurs. Op het hoogtepunt werken er meer dan 300 man. Maar de laatste jaren ben het tal van afdelingen stilgegaan en bleef alleen de productie van vangrails oer. Zo'n 2010 is het fabriek in handen van het Noorse Safe Road. De Friese vestigingsdirecteur maakt verleden week bekend dat onder het imperium van Prins Dokkum op 30 juni een eind komt. De directie wil Joert net voor de camera komen om te reageren. Wel laten ze dus weten dat ze botsen met de vakboenen. Want hierachter in het fabriek wordt wel omzet draait, maar geen winst. De directie verwacht het eerste jaar hier van 2013 een verlies te draaien van 1 miljoen euro. En dus zit er nevens harde neertoors op als de productie hier in Dokkum te sluiten. Er is natuurlijk concurrentie, maar ja, dat is een kwestie van overleven. En de Prins is een van de best producerende bedrijven binnen het concern. Het best producerende bedrijf. Dus we denken dat jij er hier nog aan maakt dan hier wij. De directie had de vakboen uitnodigen voor een peteer over een sociaal plan. Ze had met het bedrijf ook verzocht meer geld vrij te maken daarvoor.